What's going on? Hey, welcome to the world of Crash TV. We kennen allemaal natuurlijk ook Crash TV. Crash TV die 4 jaar lang in de lucht was, vooral voor jongeren van 13 tot 18. Nou, de jeugd zit veel meer achter de computer dan voor de tv, gelukkig. Heel actief zelf ook aan de slag. En we willen hun dan ook zelf een rol laten spelen, zelf invulling laten geven aan Crash TV. Of alleen, of samen met een groep, of met je schoolklas. Je bent van harte welkom. Wil je meer informatie? Dan kijk op www.crashtv.nl. Daar staat alle informatie die je nodig hebt. Hoe je zelf mee kunt doen, maar ook hoe je kunt zien wat anderen gemaakt of bedacht hebben.